In de eigen bakkerij van Koopmansmeel werken ze nu al een paar weken met de nieuwe soort balen. Balen met de merknaam Balen. Wat maakt het tussen balen en oors is oors? Dat het van Friese groen is natuurlijk. Het is heel moeilijk om tarwe op Friese groen te kunnen verbouwen. En mijn expertise is dat lukt om een goed ras te vinden. En dat jou dan een hele speciale bal natuurlijk. Koopmans helpt nota de weet van 4 uit Frankrijk en Duitsland. Friese boeren hier nota geen belangstelling om weet voor de meest te verbouwen. Het is met name het opbrengstverhaal voor de boer die jouwer veevoeder tarwe verbouwt, omdat hij daar meer opbrengst aan had. En baktarwe, dat heeft wat meer begeleiding nodig, maar uiteindelijk kan het wel. Maar hebben de boeren daarvan uitzoeken moeten? Dat is een stukje uitzoeking en dat is ook een stukje bewijslast zoals we nu hebben met Friese balen, dat het wel mogelijk is. Koopmans denkt nou voor de balen zo'n 8% van de weet uit Friesland te heljen. En dat kan makkelijk, zeggen ze, want de weet van eigen groen is lieke goed als die uit het boetenland. In principe is er net zoveel verschil. Ja, alleen nog ben in Nederland wend en in Friesland wend om meer voertarwerassen te zien in plaats van baktarwerassen. Maar kan het wel in Friesland? Ja, het kan wel. Zeker. Het is mogelijk om goede bakkwaliteit te telen. Alleen nog het is belangrijk dat in zomer tijdens de bloei dat het dan redelijk goed waar is. Dat is het belangrijkste. Maar in de merkzetten van Balen wil Koopmans weer meer aansluiting ziekje met de eigen wortels. Ja, het is een merk wat we bedacht hebben om echt aansluiting te vinden met de regio, Friese Balen. Nou, dat is precies wat het zegt. Past ook precies bij het product, hoe het eruit ziet, hoe het smaakt. En daarmee willen we gewoon ook een herkenbaar karakter geven aan het streekproduct, in dit geval Friese Balen. Als Balen een succes wordt, dan wil Koopmans ook maar streekproducten komen in andere provincies. Of dat slaagt is vanzelfs voor een groot part afhankelijk van de smaak. We halen hier zelf, hebben we natuurlijk al dik aan het proeven, wij hier op kantoor en dat smaakt al geweldig.